Het UWV luidt de noodklok over het tekort aan personeel op de Limburgse arbeidsmarkt. Door het lage geboortecijfer zal dat de komende decennia alleen nog maar toenemen. Vooral werkgevers in de bouw, ICT, de zorg en de techniek zitten met de handen in het haar. Voor elke werkzoekende in de bouw staan meer dan 7 vacatures open, zo meldt het UWV. Nou, wat hier opvalt is dat we heel veel mensen in de categorie 50 tot 65 hebben die werken. En die gaan ook de arbeidsmarkt verlaten de komende 15 jaar. Voor heel Limburg zijn dat er ongeveer 175.000. Door het lage geboortecijfer zijn er te weinig jongeren, zoals deze leerlingen, om die plekken op te vullen. Statistieken laten zien dat er sinds 2021 net zoveel vacatures zijn als werkzoekenden. Ja, we zijn personeel aan het werven om de energietransitie vorm te kunnen geven, wat van ons gevraagd wordt. Dus ja, zodoende moeten er ook nieuwe medewerkers worden opgeleid. Het aantal vacatures ten opzichte van werkelozen, dat is all-time high. Dat is niet eerder vertoond na de Tweede Wereldoorlog. Voor nu richten wij ons op Zuid-Europese landen en zijn we er al in geslaagd om 6 mensen uit die gebieden, Spanje, Frankrijk, Portugal, Italië, om die te werven en die gaan in de komende maanden hier starten. Zuiderland worstelt al langere tijd met een personeelstekort. Waar het ziekenhuis in eerste instantie zocht naar arbeidskrachten in de Filipijnen, zo richt Zuiderland zich nu op Zuid-Europa. Er is al een tekort aan mensen, dus waar krijgen we die mensen vandaan? En migratie is dan één van de middelen. Tussen 2017 en 2022 verdubbelde het aantal arbeidsmigranten in Limburg. En als die trend doorzet, zijn er in 2030 110.000 arbeidsmigranten in deze provincie. Ik denk altijd aan mogelijkheden. Van als het links niet gaat omdat ze veel wielen onnodig hebben, dan kunnen ze wel rechts of via een andere weg gaan. Het UWV vindt dat er ook gekeken moet worden naar mensen die willen werken en nu aan de kant staan. Zoals talenten met een beperking als Sinita. We hebben in het Limburgse ongeveer zo'n 50.000 mensen met een beperking die langs de kant staan. Maar daar zit in principe nog potentie in om die naar de arbeidsmarkt te begeleiden en ze te laten werken in werk dat ze leuk vinden. Dat is goed, dankjewel. Ja. En om jongeren te interesseren voor een baan in de bouw konden leerlingen van basisschool Laarhof uit Sittard vandaag terecht bij Fun Beach in Panheel. Niet om te zwemmen, maar om kennis te maken met schroeven, boren en timmeren. Ik ben een schutting aan het maken. Het is alle hens aan dek om jongeren te interesseren voor techniek. En juist daarom was er bij Fun Beach in Panheel een ontmoeting gepland waar tientallen leerlingen uit de westelijke mijnstreek kennis konden maken met de charme van het handwerk. Wat wil je laten worden? Wat wil je gaan doen? Profvoetballer. En als de profvoetballer niet lukt, wat dan? Denk ik dat ik iets met techniek ga doen. Ja. Zoiets als dit? Ja. En waarom is het belangrijk? Voor de toekomst, want ja, we zijn ook met te weinig mensen zeg maar, in de bouw. We gaan hier nou de carburateur vervangen van de motor. Dus dit is de carburateur, zie je? Die zit hier onderin en die mag jij gaan vervangen. En is het nodig? Heel hard nodig. We hebben zoveel mensen tekort in de techniek. En ja goed, de jeugd willen we lekker enthousiast maken voor in de techniek te komen. En het maakt niet uit welke richting van techniek, als ze maar techniek kiezen. Zou je het graag willen doen later? Nee, dat denk ik dan ook weer niet. Waarom niet? Omdat ik toch wat meer naar een meidachtige kant zou willen gaan, ja. Nou, wat is dat dan? Ja, schoonheidsspecialisten bijvoorbeeld. Ik denk het niet. Waarom niet? Omdat ik liever iets met mijn hoofd ga doen. Ik heb een hoger niveau. Op de basisscholen is het besef nog niet doorgedrongen dat een goede vakman aanzienlijk meer kan verdienen dan een ambtenaar. En mocht het bij Fortuna niet lukken, dan was de vonk bij Roan vandaag overgeslagen. Zou je collega willen worden van deze meneer? Het is best wel leuk om dit te doen, dus ik zou het best wel willen. Ja. En kun je in ieder geval je eigen slaapkamerdeur goed op slot doen? Ja, en de voordeur, als er iets kapot is of zo.